De winterstorm heeft de noordoostkust van Amerika toch verrast. Al een paar dagen werd ervoor gewaarschuwd met grote borden op de snelwegen en met extra weerjournaals. Maar toch is het heftig. Ze zijn hier wel wat gewend met sneeuwstormen, maar deze keer is het zeer laat in het seizoen. Een paar weken terug leek het wel bijna lente in New York en nu is het plots weer berenkoud en ligt er een dik pak sneeuw. Op sommige plekken zou bijna een halve meter zijn gevallen. En New York en omstreken lijkt voor even echt een spookstad met veel wind en mist. En je kunt de deur echt niet uit, want de treinen rijden niet. En veel wegen zijn afgesloten en duizenden vluchten werden al geannuleerd. En ook bijna alle kinderen hier in de buurt hebben een zogeheten snow day gekregen. En hebben nu een dagje vrij af. In Washington ligt de boel ook stil. En president Trump heeft het bezoek van de Duitse bondskanselier Merkel zelfs moeten uitstellen naar vrijdag. En onze eigen koningin Maxima zit ook vast in New York. Zij zou eigenlijk voor haar werk voor de Verenigde Naties naar Washington moeten reizen voor besprekingen, maar komt hier voorlopig echt niet weg. Er is wel goed nieuws te melden, want vanaf morgen zou het alweer wat beter worden en hebben we hopelijk het ergste achter de rug.